Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er een toename is van incidenten met wapens. Dat is een optelsom van het incidenten die tot nu toe in 2025 hebben plaatsgevonden. Er zijn al meer dan 40 gevallen geregistreerd, waarbij 1 of meerdere vuurwapens zijn gebruikt. Het gaat om verschillende incidenten, waaronder beschietingen van woningen, het lossen van kogels in de lucht, gewapende overvallen, schietpartijen met doden en gewonden. Maar in ieder geval bij elkaar opgeteld begint het bijzonder alarmerend te worden. Het ministerie van Justitie heeft in het verleden vaker ontwapeningscampagnes gestart. Daar wordt nu aan gewerkt en er wordt gewerkt in samenwerking met de kustwacht, douane en het politiekorps om te voorkomen dat er nog meer vuurwapens het eiland opkomen. De PNP legt uitnodiging naast zich neer. De leider van de fractie van de PNP in de Staten, Roetmilda Lamoni-Cecilia, heeft gisteren per brief aan de Statenvoorzitter laten weten dat de fractie niet ingaat op een uitnodiging voor de viering van de Dag van het Volkslied en de Vlag van Curaçao in Nederland. Statenleden zijn door de gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland uitgenodigd om deze dag op 29 juni al daar te vieren. Maar de PNP-leider noemt het een kostbare reis en wil hier geen publiek geld voor gebruiken. Dat kan volgens haar beter worden besteed door te investeren in de wijken van ons land. Curaçao komt met verantwoord voorstel over herfinanciering miljoenenlening. Gisteren heeft Curaçao laten weten dat er een brief is gestuurd naar het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. En daarin is formeel een voorstel gedaan over de herfinanciering van een obligatielening. Die loopt op 15 oktober van dit jaar af. Het gaat om een lening van meer dan 140 miljoen gulden. En Curaçao stelt nu voor om 82 miljoen gulden te herfinancieren via een lening met een looptijd van 20 jaar. En de resterende bijna 60 miljoen zal door het land zelf worden afgelost. De minister van Financiën, Silvania, noemt dit een realistisch voorstel dat toekomstige generaties niet onnodig belast en de staatsschuld op een verantwoorde manier vermindert. De economie is gestegen met 5% in 2024. Dat blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Daar publiceerde gisteren de eerste cijfers over het reële bruto binnenlands product voor 2024. Het gaat vooral om een groei van de economie voor de 4e jaar op rij. En die toename is vooral toe te schrijven aan de toegenomen verblijfsverzoeken in het toerisme. Meer toeristen dus. En de aanzienlijke groei van de bouw- en transportsector. Dan is er een andere verdeling voor het MEO. Het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft een andere verdeling gekregen in kabinet Pisas 3 in vergelijking met de voorgaande kabinetten. Dat kon worden vastgesteld tijdens de eerste vergadering van de Raad van Ministers. Het is het ministerie dat het meest getroffen is door veranderingen. En dat blijkt nu uit dat Roderick Middelhoff, de huidige minister van Economische Ontwikkeling, niet meer kan beschikken over het moederbedrijf van Aqualectra, nog over Curoil, nog over CPA. Die vallen nu onder het ministerie van Algemene Zaken. En ook valt CPA voortaan onder de minister van Charles Cooper. Dus er zijn dingen weggehaald, zoals CPA, Aqualectra. En die zijn nu onder andere ministeries geplaatst. Naast deze staatsbedrijven krijgt premier Pisas ook het Bureau Toezicht en Normering Overheidsentiteiten, SBTNO, onder zijn hoede. En de Landsloterij valt voortaan onder het ministerie van Onderwijs. Drugs in accu's verstopt. Drugsmokkelaars blijven op allerlei manieren proberen om drugs naar Nederland te krijgen. En deze week werd bekend dat ze daarvoor autobatterijen hebben gebruikt. Die waren bestemd, die zaten in een verhuiscontainer met bestemming Nederland. En tijdens een controle in de container werd de drugs aangetroffen. Het ging in totaal om 42 kilo verstopt in de accu's. Die werden geëxporteerd naar Nederland. Het onderzoek moet uitwijzen wie de drugs in de accu's heeft geplaatst. Vreugde op scholen, ja, voor veel ouders, voor veel leerlingen. Was gisteren een prachtige dag op 3 middelbare scholen. Op Mil, Kap en het Rodulfus
college kregen de kinderen hun diploma. Ja, u begrijpt het, ballonnen, confetti, champagne, heel veel vrolijkheid, champagne douches ook en andere feestelijke attributen. En aan alle geslaagden en hun ouders van harte gefeliciteerd en succes met de voortgang van je onderwijscarrière. Wij gaan even naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want het oud-hoofd ICT van het land Sint Maarten moet 4,4 miljoen gulden terugbetalen. Dat is de uitkomst van een lange zaak. In 2019 begon het onderzoek. En gisteren bepaald dat Michael Dijkhoff, het voormalig hoofd van ICT van het land Sint Maarten, 4,4 miljoen Caribische gulden moet terugbetalen. Een handlanger, Julian Charlie Lake, moet iets meer dan 400.000 gulden terugbetalen. Dijkhoff wordt verdacht van misbruik van zijn positie bij het gunnen van openbare ICT-aanbestedingen, oplichting van de overheid en het witwassen van onrechtmatige opbrengsten. En dan iets heel anders. Collega Gino Bernardina sprak gisteren met Robin Martina. Hij is voorzitter van de Vereniging van Importeurs en dat was een interessant gesprek. Kijk even naar dit onderdeel in het Nederlands waarbij gesproken wordt over de relatief lichte inflatie die Curaçao kent. Over de prijzen van levensmiddelen die volgens Robin Martina, volgens de koper, altijd stijgen. Maar er is ook een andere blik op te richten. En het verzoek aan de nieuwe regering om dubbele OB-schakels op te heffen. Kijk alstublieft naar het deel van het interview dat Gino Bernardina had met Robin Martina. En dan gaan we naar iets heel anders. We hebben eerder aandacht besteed aan de Tsorsaka Challenge. De wedstrijden op de openbare weg in Punda. En ook de wedstrijden bij de zoutpannen. Die vonden afgelopen weekend plaats. En Tsorsaka Riders heeft speciaal voor ons een heel mooie video laten maken. En daarin ziet u hoe mooi wielrennen en mountainbiken kan zijn op Curaçao. Inspirerend. En dan nog voetbal, want de kwalificatie voor de CONCACAF-zone, de WK-kwalificatie, is bekend geworden. In totaal hebben 12 nationale teams zich geplaatst voor de finale ronde van deze kwalificatie. Ze zijn verdeeld over 3 groepen van 4.
Curaçao zit in groep B samen met Jamaica, Trinidad en Tobago en Bermuda. Dus dat zijn 4 Caribische landen die zullen strijden om een plek op het WK. En Curaçao moet natuurlijk winnen. We wensen Curaçao alle succes. En de Gold Cup staat ook voor de deur van 15 juni af. En die eerste wedstrijd speelt Curaçao op 17 juni tegen El Salvador. Dus er is veel voetbal te zien. Die WK-kwalificatiewedstrijden die komen pas na de Gold Cup. Maar we zullen u allemaal van op de hoogte blijven houden. Dan gaan we naar internationaal nieuws. De wereld houdt de adem in na de aanvallen van Israël op Iran. Tientallen doden, honderden gewonden. Gedurende de dag komen er steeds meer informatie binnen. Er zijn nog steeds geen officiële dodenaantallen, maar wel zijn er verschillende legerleiders gedood. En ook meldt Iran dat er 6 atoomwetenschappers zijn opgekomen. Israël stelt dat de aanvallen gericht waren op militaire en nucleaire faciliteiten en niet op burgers. Maar hoe zich dit gaat ontwikkelen, daar houdt de hele wereld de adem voor in. Even naar onze regio, dan gaan we naar Santo Domingo, want daar hebben aanklagers in de Dominicaanse Republiek gisteren bekendgemaakt dat de eigenaren van de nachtclub Jet Set, die in april neerstortte en waarbij 236 feestvierders omkwamen, zijn gearresteerd op verdenking van dood door schuld. De familie die zegt dat er sprake is van enorme onverantwoordelijkheid en nalatigheid wegens het uitblijven van noodzakelijke reparaties aan het dak van Jet Set. En de familie die is eigenaar van deze club, heeft ook restaurants, media en dergelijke. Maar in ieder geval zijn er nu arrestaties geweest van Antonio Espaillat en zijn zus Maribel Espaillat vanwege het instorten van de nachtclub. We houden de situatie voor u in de gaten en dat blijven we doen. En we hopen ook dat u blijft kijken. Het allerbeste, tot ziens.